Arte heeft de Ambiorix-prijs gewonnen in 2020. We waren toen in volle coronaperiode en misschien was dat wel de meest rare periode om een prijs in ontvangst te nemen. Het was een verrassing, een heel aangename verrassing en fantastisch dat we eigenlijk die erkenning gekregen hebben als bedrijf. Maar zeker en vast ook voor onze medewerkers die hier al 40 jaar aan dit bedrijf meebouwen. Naar de buitenwereld heeft het zeker en vast ook wel een goed imago gecreëerd. En het heeft ons zeker en vast ook de moed gegeven om verder te bouwen waar we mee bezig zijn. Het was een hele mooie erkenning voor Arte om laureaat te zijn van de Ambiorix-prijs. Ten meer omdat dit een bedrijf is dat eigenlijk niet zo echt op zoek is naar erkenningen. En de verrassing was dan ook des te groter. En we waren eigenlijk heel fier dat wij hebben mogen winnen. Hoe sterk is het bedrijf veranderd sinds dat wij laureaat geweest zijn? Ik denk dat we niet zo fel veranderd zijn, dat we gestaag verder gedaan hebben waar we mee bezig waren, maar wel gebaseerd op een goed doordachte internationale strategie. Wij hebben in 2023, eind 2023, een overname gedaan nog in Spanje. In 2024 zijn we begonnen met het bouwen van nieuwe kantoren en een showroom in Barcelona. In 2024 hebben wij ook een showroom en kantoren geopend in Singapore om een voet aan de grond te hebben in de Aziatische markt. En niet langer dan 3 weken geleden, 1 april, hebben wij een showroom in New York opengedaan. Dus we zijn wel op een goed ritme bezig, maar ik denk dat we het wel op een gezond ritme proberen te doen. Nee, we hebben op een bepaald moment moeten kiezen of dat wij in het middensegment of naar de top, waar eigenlijk ons hart wel zat, wouden gaan. Maar ik denk dat wij ook wel in die richting geduwd geweest zijn, omdat het middensegment door heel veel grote bedrijven is ingenomen, waardoor dat wij als kleine, middelgrote onderneming zijn moeten gaan nadenken van hoe kunnen wij hier nog zinvol en succesvol met ons ding bezig zijn. En dat heeft ons eigenlijk automatisch wel naar boven geduwd. En daar moet je natuurlijk de beste zijn, creatief zijn, innovatief zijn, dingen die we al een aantal keer herhaald hebben. Maar ja, vooral zoeken van waar is mijn ding dat ik moet doen. Cruciaal voor onze onderneming is dat wij toch de beslissing genomen hebben om te focussen op het ontwikkelen van high-end muurbekledingen. Alle designs worden hier ontworpen en voor een groot gedeelte ook geproduceerd in Zonhoven. En dan verdelen wij ze in meer dan 100 landen. We zijn er ook fier op dat we erin geslaagd zijn om mensen toch, als ze naar onze muurbekledingen kijken, een beetje een wauw-gevoel te geven. Ik denk dat als we kijken naar innovatie, dan zitten we met 2 dimensies. Dat is enerzijds de geweldige productinnovatie, met heel hoogwaardige materialen en unieke combinaties, nieuwe producten worden ontwikkeld. Maar daarnaast is er ook een heel innovatieve manier om naar de markt te gaan. En dat is een beetje het unieke aan dit bedrijf. De combinatie van het product dat bij de ene broer zit en alles wat marketing en sales is, dat bij de andere broer zit. En die 2 geeft een soort chemische formule die uniek is. Ja, ik denk dat ik ook wel kan toevoegen dat we heel hard ingezet hebben op marketing. Want we hadden een heel goed product vroeger al, we hebben dat eigenlijk verder gezet. Maar we moesten naar buiten komen met onze producten. De producten laten zien en we hebben daar eigenlijk hard op ingezet. En misschien heeft sociale media ons daar ook wel in geholpen, want op die manier kun je heel veel mensen bereiken. En dat is toch wel vandaag bij ons een heel belangrijk onderdeel van onze strategie ook geworden, die marketing goed uitbouwen. Naast natuurlijk een heel innovatief product. Ik weet niet of we echt een laagte gehad hebben. We hebben wel de laatste 40 jaar altijd mooi kunnen groeien. Niet altijd snel. Ik denk wel, misschien als er een laagte is dat kantelmoment waar we de keuze gemaakt hebben, we gaan naar boven, dan hebben we hard moeten werken. We hebben veel geld geïnvesteerd in ons bedrijf, waardoor dat misschien het rendement minder hoog was. Maar dat heeft ons wel op lange termijn gegeven waar we vandaag staan. Dus dat is misschien wel een moeilijkere periode geweest, ja, waar we het misschien ook anders hadden willen hebben. Maar het was een keuze en die ons vandaag een goed gevoel geeft.
Voor mij is er denk ik één woord dat vaak terugkomt en dat is passie. Als ik zou zeggen dat ik dat niet zou hebben, dan zou ik liegen. Want het enige waar ik aan denk is aan mooie muurbekledingen, mooie interieurs. Het is iets waar we alle dagen mee bezig zijn en dat drijft ons iedere dag. Helaas is ons vader Jean-Pierre vorig jaar overleden, de stichter van Arte, die toch mij en mijn broer van kleins af aan met de paplepel heeft meegegeven dat je gepassioneerd moet zijn waar je mee bezig bent. Die heeft ons ook de liefde voor die muurbekleding bijgebracht. We hebben nu een tweede generatie die eraan komt. Het zijn allemaal meisjes, 4 meisjes. Ik heb er 2, mijn broer heeft er 2. Wij zelf zijn 50ers en hebben eigenlijk nog wel een periode die we tegemoet gaan met veel goesting. Maar we gaan kijken hoe we die meisjes kunnen stilletjes aan binnenbrengen binnen het bedrijf. Maar we gaan onze tijd daarvoor nemen, denk ik, hè Hans? Absoluut. En het mooie is dat we beginnen voelen dat daar ook die passie aan het ontstaan is. En ze zijn zoekende vandaag. En het zal nu kunst zijn om de combinatie te maken van een goede bedrijfsvoering en een goede familiale governance. Dat evenwicht te vinden, daar goede afspraken over te maken. En daar zijn we mee bezig. Ik denk wel dat het belangrijk is dat we die meisjes voldoende tijd geven om die passie te krijgen en onze markt heel goed te verstaan, want die is misschien toch wel wat complexer geworden dan dat ze vroeger was. Dus moeten we niet over 1 nacht ijs gaan, maar gaan we ze heel goed moeten begeleiden in de komende jaren.